Hallo, wij zijn Simone van der Plas en Karen Gielsen, docenten van het Swing College. Dit is alweer onze 16e editie. Dat betekent dat we al heel wat jaren meedraaien. Ooit begonnen als opvolger van de musicals die jaarlijks georganiseerd werden. En dit blijkt gewoon eigenlijk al jaren een gouden formule, omdat het kinderen heel veel vrijheid geeft. Ze mogen zelf bepalen wat ze neerzetten op dat podium. Daar hebben ze ook een aantal maanden om over na te denken. Daar helpen we ze ook een beetje mee. En voor de meeste kinderen is dit gewoon een geweldige ervaring. We hebben dit jaar een aantal leerlingen die voor het laatst meedoen. Die hebben echt vanaf klas 1 meegedaan. Die zijn verslaafd, maar die zitten nu in de 6e. Dus ja, dit is echt de laatste keer. Maar gelukkig hebben we een hele grote groep brugklasses waarvan we hopen dat ze zich net zo verliezen in die bonte avond als onze oudere leerlingen. Stayed at the Ace Hotel, calling aloud. I would just be floating to you now. You make it past and let it pass on. I'm climbing the dash.